Welkom bij het tweede pad van deze feestje. Voor het schoft wie het mij de squal ben van nou op naar de toekomst. In het tweede pad nemen wij hem graag mee in een nostalgisch, maar een blik waarom. Over nostalgie praat. Waarvan je hem had er nog maar een krootjespinnen schrouwen op squallen. En waar had nog maar een laaien schrouwen. En waar weet nog wat van boze zuurtjes binnen. En waar weet nog van BZK, promtebak. Ja, er is een soort verloren in 124 jaar. Maar één ding is net verloren. Woordsters binnen woordsters bleuren. Waar bin bleunus laaien en griffel, waar zoemen de bostes aan. Kwaste koeken, gleske tikjen, lemsterbokkens BZK. Wij praten nou oer inspraak en oer visie. De auto had de boerenwijn verdrun. De psychiater zelf behoorlijk crazy. Maar wat de spin op hetzelfde plakje blun. Ja, wat de spin op hetzelfde plakje blun. Daar is dat petrolje lampen, Tilburg die het net meer reed. Daar is Weppers Vloddermoedse, daar het klontje in het thee. Wij praten over sport en recreatie. Machine had het overgas verdrukt. Seks op de veegeweld en meer sensage. Maar wat is weer op hetzelfde plakje blun. Ja, wat is weer op hetzelfde plakje blun. Er bin bleunus frambozen zuurtjes, dat de scheeljen schippen vet. Jelle stok het heel kon mogen, ohne karren sjoch wij net. Wij praten over boerka en over sluier. Het kauwgom had het zwarte pink verdrun. We kennen net de terugwin maar voor luier. Maar wat is weer op hetzelfde plakje blun. Ja, wat is weer op hetzelfde plakje blun. Waar bin wij en soepen tonnen in het boothuis waar men smoek. Kinder voort in mooie bikkels, voort is flap in maljesbroek. Wij praten over seks en over vakantie. De AOW had eermoes verdrun. Alles vervreemd, maar toch speelde de garage. Uw zwartste weer op hetzelfde plakje blun. Uw zwartste weer op hetzelfde plakje blun. We gaan een stapje te bek naar Roegwij 1975. De basiskwallen bestien nog net. Ek van begrippen als locatieleider of directeur hien wij nog neerjet. Nee, doe hien wij nog een hoofd der lagere school. En dat wie net een vrouw? Nee, dat wie altijd een man. En deze man hier nog neerjet van taakverlichting. Nee, hij stier gewoon de hele week voor de klasse. En koer hem bepalen ta lesjaan. Hoewel? Zo jongens en vankers. We zullen Joert eens even... juist er is nog een drukke dag geweest. En dan wil ik Joert eens even rustig, maar vol aan het werk. En dus alsjeblieft hoop je dat er net weer zo volle mensen gaan doorkomen. Master, je bent net weer dat onder de les komt. Dat ook. Maar ze bekennen dat man je komt onder bent onder ziekje. Zo, hier ga je de onschroefbriefjes, die scroll je ook wel even uit? Dat doe ik wel even, dokter. Rekken je voor elk ben een kwartier. Uit één huishouden graag ben, achter elkaar aan, dat is om te wennen. Dat zie je ook wel even uit? Dat doe ik wel even. Graag een
schemameidje van mij en een aanschrift voor de orenleerkracht en jouzelf. En ze is het dadelijk even in de band. Ik ken de band, maar vooral de oren de rekening mee houden. Ik zal het al even aan, dokter. Nou, master, dan zal ik u net weer sturen. Ontmaak. Dag, dokter. Voordat ik het veert, jongens en famkes, nou je komt die skwaldokter. Ja, je moet het fort maar even thuis zezen, maar je krijgt nog briefjes mee. Maar ja, die moet alle jaar nog even meidje. En nou? Goedemorgen, meester. Mijn naam is De Graaf, tegenwoordiger van de firma Modern Interactief. Alsjeblieft, hier heb ik een kaartje. Hier onze catalogus met de meest dynamische leermiddelen. Alles langs kindvriendelijke wegen uitgekiend en natuurlijk met zeer uitgebreide toetsmomenten. Neemt u me niet kwalijk dat ik uw les onderbreek. Ik weet dat daar pedagogische bezwaren tegen zijn. Maar u, als jonge en na dynamische directeur wat ik gehoord heb, wilt toch graag op het hoogte blijven. Alles in het belang van het kind. Kijkt u eens, hier heb ik... Ik zou graag met mijn lessen door willen gaan, meneer De Graaf. Excuseer. Weet u wat we doen? Voor een geregelde voortgang de lessen maak ik een afspraak met u. Past het u dat ik vanmiddag om 3:30 even langskom? Ja, natuurlijk past het u. De school is er niet meer uit, is het niet? Ik zal het even noteren. Albertine Achterschool, 3:30, hedenmiddag. Meester, ik zal u verder niet storen. Een geregelde voortgang de lessen is voor het kind zeer belangrijk. Ja. Kijkt u eens. Een presentexemplaartje, een gloednieuw boekje. Hoe hou ik mijn kinderen bij de les? Moet u vooral eens lezen. Zeer leerzaam, meester. Meester, het was me een genoegen. Ik zie u vanmiddag. Tot vanmiddag. Dag, meneer De Graaf. Nou, wat voor boek ik je nou weer heb? Mooi maar eens lezen dat je van Sint-Wurger of skwaldokter worden wil of zo. Master, druk in. Oh god, alweer wat. Master, Ja, Pier. ik steer voor de squal door met een karremaal papier. Eén van beide. Of ik moest met een jeske mooi aan, of een squallen. Nou, mijn wie zou een squallen? Ik zou akkoord. Ik heb zo voor de baan oorhand. Altijd heel gewoon. En zeker dat ze zo lang del zei, want de band zult nog net vertagen kennen. Zo moet ik wat leren. Nou, als het kan op, Pier. Weet je wat? Ik zou het hele soortje erachter in de gang. Dan kun je niet vrij het kwartier fut hebben. Is het een prottenpapier, Pier? Papier heeft veel papier. En alle soorten. Louter kranten, Fries Dagblad, Landbouwblad, libelles, margrieten. Tolle soorten tv-gidsen. Ja, Nederland is een riek mooi, hè? Reclamefolders, stories in privés. En een heel stapel squalbladen, het bandje er nog om. En dat is een genotje, hè? Dat stapelt zo makkelijk. Nou, gooi dan maar achter in de gang, Pier. Komt ie naar de... Het is van de baan nou. Ja. Master, je kent weer rond het werk in. Ik rep je wel met de rommel. Hoe is het, master? Zo heel lekker rustig, la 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 la. Nou, voordat ik het vergeet, ik heb wel wat. Papier, die had papier gebracht. En dat moeten we in zijn vrije kwartier... Oh, ja, wat het hier maar uit verzeld. Oké, nou, we zijn aan het werk. Rekenboekjes. Ja, rekenboekjes hier, alle klassen. Ik weet het, jongens. Wij hebben ik taal en wij lezen. Maar we komen er van een morgen net aan taal. Dus we gaan rekenen. Volgende bladzijde. Ja, wat is er? Oh, die ene som. Ja, die zal ik even uitlezen. Als ik het tenminste de tijd voor vinden kan. Master, altijd jouw post zou ik wel eens bij jou het schoolreis gepraat willen. Nou, het past mij mee. Ik ben Bustra van Torenka-bedrijf. Nou, ik zeg dus, het past mij min, Bustra. Nou, dat is spietig. Het past mij op stuit tegen goed. Maar, dan zeg ik het kwad, maatje. De band moet zo meer mogelijk gestuurd worden, is het net zo? Nou dan, de Adrie heeft me vliet die raad de fieter gaan. Hier nog niet heb ik het liedje squalreis gegaan. Voor een degelijk schappelijk prijsje. Ach ja, het gaat voor de band, is het net zo? Maar wat doet die Adrie in haar eigen wezens? Ze nemen concurrent Slofstra, die 5 koning goedkoper is. Maar geen wonder, die oude ratwijn, de baby nog lippen thuis kan, maar de rest ik maar zijn. De Adrie riskeert al 5 ruderen gegaan. Het lippen van dat, wat us het dierbaarst is, de bijen. Maar, nou hak je het, dat jouw lid hier net op een kop zitten. Dat ik zo zei ze, Torenka-bedrijf Bustra. Zeg, hier is mijn kaartje. Torenka-bedrijf Bustra, verzorg het jouw schoolreisje. Aha, ik get het al. Met mijn droeken ben en wezen moet.
Het squalreisje, een hichtepunt in binnenleven, maar niet zonder gevaartsintwurg. Een ongeluk in een bjattenstuin, onder de auto, ski ontreden. Master, je bent de betingsten. Lees het maar eens even terug. Ik zal je net langer ophouden, want de band die zal wel flat van je haar. Oh ja, wat ik nou even wil zeggen, is dat onze verzekeringsmaatschappij in deze branche specialiseerd is. Het allerbeste, hè? Jo, hakkelijk, ik heb met jou. Master, ontzin als spaarreisje en zet die andere riemen goed te plak. Ik zal erom denken, Bustra. Hoe genoeglijk rolt het leven des geruste meesters heen. Master, ik hoop dat die verzekeringsagent zelfs echt verzekerd is. Wat is er aan de hand, Bustra? En hij is lang uit die dank te vlak, maar Fries daar bent op mijn kop. En de Fries daar bent tussen de jen. Nou, dat zal wel voor u erin op een WA-verzekering voor de squallen. Oh, nou, daar komt de postik nog weer aan. Die rint naar de squalbrievenbus. Wat zou die nou al weer hij in het belang van het baan en het onderwijs? Oh, die masters hebben zo'n mooi leven. Maar 4 woekes duizend dan is dien. Protte meisken zo'n ik wel willen. Dat ze ik zijn prachtig baantje heen. Maar ik zal het je wel eens vertellen. Ik moet materiaal bestellen. Les roos en leerpam moet wegkleden. Kinderen een zwarte plan en zo meer. Bloe op de hoogte van het vak. Dan is mijn jaren onderdak. Master, wat van alles controleren, maar de rollen op het smalle plein. Op het typen en fataliseren, wordt verleid in de zoenerij. Over zieken, over huwelen, les jouw rij op, naar je broeren. Ben onder kop van hoe je doet, bedankt de alles goed gevoel. Wel een kortbal voor je hoofd, je komt er niet zo'n 100-tal. Ik lees haatartikels en rapporten. Zitten hier bij mij de statistiek. Ik hoor altijd feeling bij de scores. Van enquêtes uit 4 trog het riek. Ik ben de contactman van de orde. Ik ga absenten bij te houden. Ik jou Miriam had en jong voeten op razen in de gang. Ik praat met tester-inspecteur. Ik haak je mogelijkheid vastsleur. Maar het leven is vaak onbegrijpelijk. Want die squallen zitten vol mijn sleur. Hoe dat kan je vregen dat aan heren, pedagogen en de inspecteur. Die met die squallen lippen griezen. Maar maakt het vaak stik niet wiezen. Het leren bloed en probleem en vindt me al een systeem. Dan zei het inspectie dat mij net, dat het voldoet net aan de wet. Nou nemen we een hele grote stap weerom in de tijd. We beginnen meer als 100 jaar te bek. En sjoggen hoe het er om tag hier in een squallen van doe. Nou, alles aardig in water voor deze bijzondere squaldij. Het is haast 11 jongen, mat maar wezen.
Ja, wat is er, Rieke? Meester, waarom zit ik zo hoog, meester? Ja, wat is er, Roebel, hè? Meester, waarom zit Rika zo hoog, meester, en ik zo laag, meester? Verschil wat er is. Stil jij, aap van een jongen. Hier wordt niet zomaar over de klas geschreeuwd. Zeker niet in het Fries. Jongens en meisjes, dit is een bijzondere dag. Is soms hier Ja, is het nou uit? Hé, jongens, we mogen uit. Kom hier. Hier bij mij. Weet jij wat jij bent? Ja, meester, ik ben Oebele van Simon en Jopie. En mijn zuster heet Jannie en onze hond heet Bij. Kijk, dat bedoel ik dus niet, Oebele. Wat bedoelt meester dan, meester? Dat jij een vervelend kereltje bent. En dat jij 3 minuten in de hoek moet staan. In welke hoek, meester? Dat zoek je zelf maar uit. Zo, eens even kijken. Ja, maar dat is geen hoek, suffert. Hier, naast mij, daar zo. Ja, dat is een mooie hoek. Dacht ik ook. Zo. Stilte. Ja, waarom lach jij? Ik, meester? Ja, jij. Ik lach omdat ik het zo mooi vind dat ik zo hoog zit, meester. Ja, maar hoge bomen vangen veel wind. Opletten, jij Sjoertje. Dat doe ik wel, meester. Oh ja? Wat zei ik dan? Opletten, jij Sjoerdje. Ik bedoel natuurlijk daarvoor, hè? Nou, wordt het nog wat, Sjoertje? Meester zei, hoge bomen laten veel wind. Hoe kom jij zo laat, Afke? Meester, ons moeder had ons verslaapt, meester. Zo, had ons moeder ons verslaapt. Vanmiddag school blijven en 25 keer opschrijven. Een moeder mag zich niet verslapen. 60, Hé, wat doe jij nou weer? Meester, ik tel tot 150, meester, want 3 minuten is 150 tellen, meester. Ja, jij mag tellen, maar niet luidop. En 3 minuten is niet 150, maar 180. Ja, wat is er? Ja, draai maar wel. Waar was ik gebleven, meester? Daar in de hoek. Nou, Afke, ga zitten en sta niet zo te janken. Ja, waarom huil je eigenlijk? Meester, ik kan toch niet helpen, meester, dat ons moeder ons verslaapt, meester. Nou, vooruit dan. Op deze bijzondere dag voor jou geen strafregels. Ja, en nu allemaal rustig. Ja? Goed, waar waren wij gebleven? Dat het vandaag een bijzondere dag is. Juist, Jim. En waarom is het een bijzondere dag? Dat zal ik jullie eens vertellen. Jongens en meisjes, ik heb gesolliciteerd naar een grotere school. Ja, en dan verwacht ik vandaag hoog bezoek. Ik verwacht de burgemeester, de schoolopziener en de wethouder. Wie weet dat die ook nog komt. Ja, en daarom heeft mijn vrouw de banken wat versierd. En de inkvlekken met een fleurige mantel der liefde bedekt. Ja, de leien blijven vandaag weggeworpen. Ja, evenals de griffels en de sponsdozen. 180. Zo, heb jij 180 sponsdozen? Nee, meester, 180 tellen en dan mag ik gaan zitten, meester. Nou, vooruit, want... Het is vandaag een bijzondere dag. Juist. En omdat het vandaag zo'n bijzondere dag is, heb ik jullie een beetje opgesteld als in een theater. Meester, waarom, meester? Nou, dan kan ik het geheel wat beter overzien, hè? Evenals de burgemeester en de schoolopziener. En wat staat er voor de feestelijkheid van deze dag? Daar in het lokaal. Een piano. Juist, het woord is goed. Maar het accent, de klemtoon is verkeerd. Het is een piano. Hé. De klep staat open. Wel verdraaid, wie heeft er met zijn vingers aan die pianoklep gezeten? Ja, nou houden ze natuurlijk allemaal hun klep dicht. Wat, jij? Maar je was er immers niet eens. Nee, meester, maar ik wou alleen maar zeggen, meester, dat ik het niet gedaan kan hebben, meester. Want ons Ja, moeder had ons verslaapt. Sjoerdje? Meester, Ja? omdat het vandaag een bijzondere dag is, meester, zal ik voor deze keer mijn klep opdoen, meester. Ja? En zeggen, meester, dat ik die klep heb opengedaan, meester. En waarom, Sjoerdje? Ik
Eerlijk duurt het langs, meester. Ja, nee, dat is zo. Ja, nee. Maar waarom heb jij die klep open gedaan? Ik dacht, misschien staat wel onder de klep te lezen van wie die piano is. Oh, ja. De notaris had kreks een ding, meester. Nou, jullie mogen het wel weten. Ik heb hem mogen lenen van de notaris. Maar meneer de notaris heeft erbij gezegd dat de jongens en meisjes er met hun vingers af moesten blijven. Ik zal het nooit weer doen, meester. Flink zo, Sjoerdje. Goed zo, meisje. En we gaan straks, als de burgemeester en de schoolopziener er zijn, met mijn vrouw achter de piano een gloednieuw liedje zingen dat ik speciaal voor deze bijzondere dag heb gemaakt. Maar wij moeten eerst maar even de stemmen losmaken, hè? Goed, dan gaan we nu voor het eerst in ons leven zingen bij de piano. Echtgenoten, het is zover hoor. Ik trek de jippel van Skieltje, hè? Meester, Ja, jongen. meester mag meester zijn echtgenoten wel Fries praten in school, meester. Nee. Herstel, echtgenoten. Ik heb zo even de piepers gejast. Uitstekend, echtgenoten. Nou, neem dan nu plaats achter de piano. Van de notaris. Hoe weten ze dat dan? Herstel, echtgenoten. Hoe kunnen zij dat zo weten? Nou, dat heb ik hun in alle vertrouwen medegedeeld. Zo, en dan nu voor het losmaken van de stemmen het jullie bekende liedje dat ik zelf gemaakt heb. Zo. Goed zo, kinderen. En nu dat andere mooie liedje van de leesplank. Los. Echtgenoten, ga nu maar weer aan de arbeid. Oh ja, zet de snert maar even achter in het lokaal als je wilt. Eerst nog wel even een turfje erin. Jas is een turfje in de sner? Nee, in de kachel natuurlijk. En echtgenoten, als de bezoeksom straks komt, dan kan ik hier natuurlijk niet vandaan, hè. Luid jij de klok dan even. Dat is goed, hè? Uitstekend, echtgenoten. Meester? Ja? Ik heb nog een briefje voor meester, van ons moeder. Oh, en waarom heb jij mij dat niet meteen gegeven? Het was mij door het zin gegaan, meester. Oh, het was jou door het zin gegaan. Nou, een rare zin moet ik zeggen, maar geef me gauw hier dat briefje. Meester moest het maar luid oplezen, zei onze moeder. Nou goed, dan doen we dat. Hooggeachte meester. Hooggeachte? Vind je dat niet goed? Misschien wel, meester, maar dan ben ik hier hooggeachtiger. Hoe bedoel je dat, meisje? Zit u samen in het klas voor het allerhoogst? Ja, maar dat hoogachtend is hier figuurlijk bedoeld. Kijk, jij zit hoogachter en ik ben hoogachter. En ik dan, meester? En jij bent achterlijk. Ja, en nou stil allemaal. Hooggeachte
de meester. Dat hebben we al gehad, meester. Rustig, kinderen. Ja, dat is nieuw. Rustig, kinderen. Ach, stil jij. Nou heb ik schoon mijn nog, meester. Het werk vliegt mij al een hele tijd aan. En nu die beestenboel er nog bij. Iedere avond weer dat tuigblikje. En dat jankende kind, want dat bos haar zit nog altijd in de Thijs. Ik kom aanst op school en als onze Tjitske dan nog naast die Sjoerdje zit, dan waait er wat. Dat wik ik u. Dan zal de grijze u wel even over de grauwe gaan.